Ik heb uh, hele mooie nieuwe flessen binnengekregen van Clean Canteen. Die isoleren. En dat betekent, als je de warme dranken in doet, blijft het warm. Doe je er iets kouds in, blijft het lekker koel. En je kunt daar uh, thee en koffie in doen. Maar denk bijvoorbeeld ook aan lekkere smoothies of uh, sappen. En wat ik super tof vind van deze flessen, is dat ze doppen hebben uh, en die zijn uh, uitwisselbaar. En dat zijn dus verschillende soorten doppen. Dit is een dop, dan kan je rechtstreeks uit drinken. Deze die uh, is gewoon helemaal gesloten, dus dan kun je vervolgens uit de fles schenken. En deze, daar zie ik mezelf al mee in de tuin zitten met een lekker sapje. Die doe je erop en dan kun je uit het rietje drinken. Het rietje is ietsjes breder, dus dat betekent ook dat een dikke, een dikke smoothie, dat je die met gemak kan drinken. Waar ze ook aan hebben gedacht, uh, die uh, flessen die hebben natuurlijk allemaal een andere lengte en daarom doen ze een verlengstukje bij. En dat betekent dat je die rietjes met het verlengstukje ook in een grote fles kan doen. Ja, dit is een heel multifunctioneel concept. We hebben de flessen in uh, verschillende kleurtjes. Het is niet heel goedkoop. Een grote kost 46 euro. Deze is bijvoorbeeld 36 euro. Een losse dop is 13 euro. Als je bij ons een fles koopt, dan mag je zelf kiezen welke dop je fijn vindt. Uh, maar je zou bijvoorbeeld ook kunnen kiezen om een dop extra te doen, zodat je kunt wisselen. Uh, Clean Kantine is een van mijn favoriete merken. Ze maken super degelijke dingen. Wat ook heel mooi is, zij zijn aangesloten bij One Percent for the Planet. Dat is een organisatie um, die zich inzet voor um, uh, projecten om de planeet te beschermen. Vandaar de naam. En merken en ook bedrijven kunnen zich daarbij aansluiten. En Clean Kantine doet dat. En 1% van hun bruto uh, verkoop uh, gaat ook naar One Percent for the Planet. En, um, ja, dat is mooi. Het is een mooi product, maar het is ook super degelijk. En ja, je hoeft eigenlijk maar één keer zo'n fles te kopen. En dan kun je altijd van je favoriete drankje genieten.